Je bent nu in de omgeving om een nieuwe opdracht aan te maken. Kijk even mee, dan laat ik even zien hoe dat moet. Je gaat naar projectmanagement. Ik wil een nieuwe opdracht aanmaken. Voordat je een opdrachtgever of een ZZP'er kan selecteren, dien je dit van tevoren eerst even aan te maken. Heb je dit nog niet gedaan? Doe dit alsnog. Selecteer dan de opdrachtgever en de ZZP'er. Vervolgens gaan we naar C, opdrachten uitgangspunten. Vul de begindatum in wanneer de ZZP'er gaat beginnen, eventuele einddatum en een aantal uren per week. Vul het inkooptarief en verkooptarief in. En nu gaan wij de functie en opdrachtgevers invullen. Vul de functietitel in. Eventueel een opdrachttitel. Voornaam van de supervisor, achternaam, projectnaam en werkplaats. Mocht het niet bekend zijn, laat het leeg. We zijn nu beland bij de beschrijving van de opdracht en kwaliteitseisen. Geef een omschrijving weer van de opdracht. Klik erop. Geef vervolgens de omschrijving van de opdracht. En sla vervolgens op. We gaan nu de kwaliteitseisen invullen. Hier geef je aan welke certificaten of certificaten benodigd zijn om de opdracht te kunnen uitvoeren. Documenten voor deze opdracht. Ik heb net bij kwaliteitseisen certificaat A ingevuld. Dat betekent dat voor de ZZP'er ook nog een uploadveld moet komen voor certificaat A. Dat doe je door op extra document te klikken. Vul certificaat A in. Klik op toevoegen. En je hebt nu een extra uploadveld gecreëerd voor de ZZP'er. Gaan we naar beneden scrollen. Bij fiscale dienstverlening geef je aan of er 21% BTW geldt of dat BTW verlegd is. Zit je in de zorgbranche, dan kan het zijn dat BTW verlegd wordt. Ondertekenaar is degene die de samenwerkingsovereenkomst tussen ZZP 365 en de opdrachtgever mag ondertekenen. Meestal is dit de eigenaar. Contractmanager is degene die de werkopdracht tussen ZZP'er en de opdrachtgever mag ondertekenen. Tevens kan de contractmanager ook de ingediende uren van de ZZP'er bekijken, accepteren of afwijzen. Wanneer er geen contractmanager is ingesteld, wordt de ondertekenaar automatisch verantwoordelijk voor de uren. Urenacceptant, ofwel tijdmanager, is iemand die enkel de uren van de ZZP kan inzien, accepteren of afwijzen. Mocht er geen tijdmanager ingesteld zijn, wordt de contractmanager en anders de ondertekenaar verantwoordelijk voor de urenacceptatie. Kostenplaats. Het kan voorkomen dat de opdrachtgever meerdere kostenplaatsen heeft. Dit houdt in dat de ZZP'er dan op meerdere locaties of afdelingen kan gaan werken. De kostenplaatsen worden vanuit het account van de opdrachtgever ingesteld, waarna je deze plaatsen hier kan selecteren. Tariefcalculatie. Hier geef je aan of de pakketkosten van €1 per uur voor de opdrachtgever is, of dat jij als intermediair deze kosten op je neemt. Je ziet hier het inkooptarief, het verkooptarief en jouw marge. Wanneer je op exclusief zet, zie je dat het verkooptarief en marge wijzigt. In praktijk is het normaal dat een intermediair de pakketkosten op zich neemt. We scrollen nu naar boven en klik op creëer. Je kan nu de aangemaakte opdracht versturen. Klik op ja. Deze werkopdracht is bij deze verstuurd naar de opdrachtgever. Zodra de opdrachtgever inlogt, kan hij of zij deze opdracht bekijken, eventueel aanvullen en versturen naar de ZZP'er. Sluit het scherm vervolgens af.